weer, weer. Vieni via di qui. Deze keer gaan we spaghetti vongole maken. In het Italiaans zijn het vongole, maar in het Nederlands zeg je venusschelpen. Daar gaan we voor gebruiken. Uiteraard de vongole, de witte wijn, peterselie, spaghetti, bouillon, knoflook, een klontje boter, wat gedroogde chilipepertjes, wat lekkere kleine cherrytomaatjes, Spaanse peper en uiteraard zout, peper en olijfolie. Om te beginnen gaan we even alle schelpen checken of ze wel goed zijn, want daar kun je zo ontzettend ziek van worden. Neem een vergiet of een zeef, schelpjes erin en hoe je ze checkt is door met de bolle kant van een lepel op de achterkant te slaan. Als het schelpje vanzelf dicht gaat, dan leeft hij nog, dus dan is het goed. Kijk, deze is dus dicht, dus die leeft nog. Dus die leggen we weer terug in het bakje. Deze is nog dicht, dus die is gewoon goed. Spoel ze goed af. Om te beginnen gaan we de Spaanse peper snijden. Snijd het kontje eraf. Goed draaien en zoals je ziet komen de zaadjes nu helemaal los. Dus het is nu een kwestie van slaan en de zaadjes komen eruit. En dan snij je de Spaanse peper in kleine stukjes. Het makkelijkste is om gewoon kleine reepjes te snijden en om die in kleine blokjes te snijden. Okay. 2 à 3 tentjes knoflook. Het is bij dit gerecht het lekkerste om de knoflook in mooie dunne plakjes te snijden. Dan hak je de peterselie fijn. Oh jee. En dan nu het laatste, halveer de cherrytomaatjes. Eigenlijk is spaghetti vongole aglio olio peperoncino. Dus spaghetti met olie en knoflook en pepertjes en wat peterselie. Maar een cherrytomaatje maakt het net even wat frisser. Zout in het water, daar hoef je niet heel zuinig mee te zijn hoor. Ik vind dat wel lekker, een beetje zoute spaghetti. En dan gaan we de spaghetti koken. En dan hebben we nu ongeveer 8 minuten om de schelpjes te bereiden. Dat is precies genoeg tijd. Pak 1 koekenpan. Dan doen we daar een klein beetje boter in. Oké. Ja, boter plakt. Scheutje olijfolie. Nou, als de pan heet is, gaat de knoflook en de chilipeper erin. Dan de gedroogde chilipeper. Die verpulver je boven de pan. Roeren. Schelpjes erbij. Laat de schelpjes goed heet worden. Dan blussen we het geheel af met witte wijn. Peterselie erbij. Even roeren. Wat peper. Klein beetje zout. Wat kippenbouillon. De cherrytomaatjes erbij. En dan even de deksel op de pan. Zodra de schelpjes allemaal open zijn, is het gerecht klaar en kan de spaghetti erbij. Spaghetti is goed. De vongole zijn klaar. Spaghetti erbij. De boel even door elkaar roeren. En dan doen we nu de spaghetti op het bord. En dan gaan we zo meteen de saus nog even inkoken. Nou, ik heb weer genoeg spaghetti voor 4 personen gekookt. Maar ik ben hier alleen met de cameraman. Dus ik schep 2 bordjes op. De koekenpan gaat weer terug op het vuur. En nu zorgen we dat de saus een beetje ingedikt raakt. De saus is nu ingedikt. Haal hem van het vuur. Een klontje boter erdoor. Roer het even door de saus heen. En dan kan deze heerlijke saus over de spaghetti. En dan hebben we binnen 20 minuten spaghetti vongole gemaakt. Op mijn manier natuurlijk. Buon appetito!